Hallo mensen, fijn dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Vandaag zitten we met een nieuwe aflevering van Hogwarts Legacy. Want we gaan natuurlijk weer verder waar we gebleven zijn. Want in de vorige aflevering heeft Ranrock ons journal in bezit gekregen. En heeft hij ook Lodgok vermoord. Nu gaan we eigenlijk de rest hier inlichten wat er is gebeurd. Want Ranrock samen met het boek, dat komt niet goed. En dat rijmt. Dus we moeten even met professor Fik gaan praten en met de keepers hiervan. En we gaan dan even kijken wat hun voorstellen. This is great news indeed. We had hoped for more time to discuss the best path forward. Ja, ik denk niet dat je er echt heel blij mee bent, maar ik ga het vertellen. Professor, you received my owl. Ranrock has the last of Bragbor's journals. He killed Lodgok to get it. He knows where the last repository is. Godric's heart. Lodgok and Ranrock were brothers. Lodgok was bringing the journal to me. Ja, dat klopt. Ranrock is a monster. We need to know where the final repository is. Ja, maar hoe gaan we dat te weten komen? Surely this changes things. Ranrock has Bragbor's journals and knows where the final repository is. We obliviated Bragbor. He kept journals? Why would he have documented all of this? He didn't know what we were containing. I'm afraid I can't say. I didn't read the journals. I fear you are correct. The situation is far from ideal, but we can wait no longer. I will defer to Professor Rockham as to how to proceed. Based upon the memories they have seen, I believe our young friend is well aware of the grave circumstances in which we find ourselves. Ja, we hebben een groot probleem. The next trial will involve an exceptional level of magical skill and a nuanced ability to interact with beasts. Find a face of stone and tendrils. I should advise you that you must engage with any beast that is part of the trial on your own. Professor Debacker will meet you in his pensive room. An exceptional level of magical skill? Nuanced ability to interact with beasts? I suppose we should begin our search for a face of stone and tendrils, whatever that may be. Very well. Professor Weasley has been keeping an eye on me. Perhaps we should meet there, so she has no reason to raise concerns with Professor Black. I shall see you near the coast. Nou, we moeten dus voor de volgende trial, want er komt nog een trial aan. En we moeten dus naar de pensive chamber gaan daarvoor. En professor Fik zal er ook zijn. Dus we moeten even kijken wat het slim is. Want misschien kunnen we beter ook nog iets anders gaan leren. Nou, voor we gaan beginnen en voor we verder gaan met professor Fik, wil ik eerst nog een missietje van Sebastian doen. De Sebastian staat hier en wat heb je ons te vertellen, vriend? What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Dark arts inderdaad gevaarlijk. Ominous is right. Meddling in the dark arts is dangerous. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. Okay. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Nee. What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse, Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Ja, je had inderdaad beter moeten weten.
That's awful. But no matter the circumstance, he should never have cast it. He should have known better. Trust me, it's not as easy as you might assume, thinking straight when you've been hit with Crucio. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Oké, dan wachten we nog even. Alleen, die Sebastian heeft het duister kantje hoor. Hij wil nu, ja, over de Crucio, dat is iets, een spreuk dat echt je hele lichaam pijn doet als je dat op iemand doet en dat kan zelfs tot je dood leiden. Ik hoop dat we niet echt de Crucio gaan leren, maar eigenlijk ook weer wel, aangezien dat het echt een hele goede spreuk is. Maar moeten we eigenlijk wachten tot Sebastian ons een bericht stuurt via een uil. Dus we kunnen eigenlijk verder waar we gebleven zijn met de mijnmissie. Alright, we zijn nu aangekomen terug bij professor Fig. You're here. I have good news. We do not have any of Ranrock's ja, dat is wel goed nieuws inderdaad. Of course, the bad news is that it's likely because they no longer need to track the keepers for information. Maar we moeten dus een clue vinden om het te openen, maar ik zie echt hier een hele ja, grote plant. Het is helemaal dicht, dus misschien kunnen we het verbranden. Ja, kijk eens aan. Hoppatee, en dan kunnen we de poort openen. Is dat een draak? Ik hoop niet dat er een draak binnen zit. Ja. It looks like a graphorn. And the prints carved into the ground lead me to believe that a graphorn will somehow open the way forward. That's what Professor Rackham meant when he spoke of my needing an ability to interact with beasts. It would seem so. I do know that the last of a long dynasty of graphorns lives nearby. They call Lord him of the Shore. Lord of the Shore. I suspect you'll need to bring him here. What happens next? Ik ben er klaar voor. If that's what must be done, I'll do it. Excellent. I know this area well enough. When you see the remains of a large sea creature, you're in the right place. Now, Professor Rackham made it clear that you must engage with any beast that is part of this trial on your own. So, I shall wish you good luck and wait for your return in the map chamber. Dus ja, we moeten naar binnen hier en er zou hier echt een gigantisch beest zitten. Alleen dat beest moeten we zien te temmen of zo. En ja, ik denk niet dat dat echt heel makkelijk zal zijn. Maar we moeten nu eigenlijk op zoek naar Lord of the Shore. Die is hier een stukje verderop. Dus ik pak mijn bezem en ik vlieg even snel die kant op. Maar ik ben echt benieuwd wat voor beest het is. Right, dit zou de plek moeten zijn waar we die kunnen vinden. Alleen we zitten echt aan het puntje van de map. Aan de kant van het strand. Dus ik ben benieuwd eigenlijk wat voor beest het moet zijn. Want ze doen er wel echt geheimzinnig over. En... oh my god. Dit meen je niet. Oh nee, we moeten nog gaan vechten er tegen ook. Dat ga je niet menen, hè. Oké, dat wordt nog een pittige. Die gast is knetter. Kijk. Wat? Oh, moet hier weg. Oh my god. Die zag ik even niet aankomen. Nou, dat heeft geen effect. Ik moet echt mijn aanvalspreuken gaan gebruiken hierop. Want die gaan het meeste effect doen. Zo, de knetter. Nou, kom dan. Ik weet dat je me gaat komen halen. Kom dan. Wat? Daar komt hij ook. Oh mijn god. En die zag ik niet aankomen dat hij zo snel ging zijn. Oh mijn god. Kom hier dan. Hoppa, we moeten gewoon zoveel mogelijk en proberen te raken met onze Expelliarmus of Confringo of wat allemaal. Alleen moeten we even oppassen. Er staan hier geen tonnetjes of zo. Hier staan nog heel veel dingen die we kunnen gooien. Want die gooien van dingen... oh, die was mis. Dat gooien doet veel damage.
Zo, auw, die doet pijn. Die gast is gewelddadig. Zie je, dat gooien doet heel veel damage. En dan komt hij weer. Ja, mis. Doe nog eens. Ja, hoppa, die op zijn kop. En dan ligt hij neer. Wat gaat hij doen? Gaat hij opstaan of gaat hij aardig zijn? Hoe moeten we dat beest gaan temmen? Dat kan toch niet? Ah, hij staat weer op. Is er nog niet klaar mee, die gast. Maar ik wel eigenlijk. Auw. Oh, als een toverdank is. Ga de deur uit de laatste tijd hoor. Wow, yo. Er ligt daar nog zo'n power op. Die wil ik even weggebruiken. En hij is meteen weer wegkut. Nice, die was ook raak. Die was ook raak. Hoppatee. Kunnen we hem niet bevriezen? Nee, dat kan niet. De pulso? Nee, dat werd ook maar amper. Oh my god. Onze beste zijn echt spreuken die we hebben hier. De echte aanvalspreuken. Confringo, Expelliarmus en Bombardment. Hij gaat recht op los hoor, die gast. Zo, pak aan vriend. Komt-ie, komt-ie. Okay, dan moeten we nu gaan rennen. Hè. Kijken of we nog ergens dingen kunnen vinden. Dat we kunnen gooien ofzo. Yo, geef me dit hier. Ja, die heb ik nooit. Dan kunnen we onze move erop doen. Oké, die heeft veel damage gedaan. Nice. Hoppa. Yo. Die Levioso helpt ook niet echt veel. Zo, dat beest moeten vertragen. Nou, dat doet het niet. Zo, die was raar. Hij is bijna neer hoor nu. Die is bijna neer. Oei, ik pak nog een drankje voor de zekerheid. Ik wil niet doodgaan op plaatsen. Auw. Vriend, kalm aan jongen, je gaat neer. Oh my god, hij is neer. Of ja, dat denk ik toch. Hij staat nog recht. Oh, daar komt hij, daar komt hij, daar komt hij. Neil. Hopelijk was dat een goede beslissing. En dat was een goede beslissing, denk ik. Ze zei dat hij nu mijn hoofd opeet. I need your help, friend. Oh my god. Het is ons gelukt. En we kunnen erop gaan vliegen. Oh my god, dit is echt beast. Oh ja, het is een beast. A GRAPHORN has powerful charged attacks that deal a large amount of damage to enemies and certain barricades. Hold L2 and NT8. Keep an eye on the GRAPHORN stamina meter and charging will drain it. Oké, nice. Oh, hier gaan we echt zoveel fun mee beleven. Oh my god. Dat is echt nice. We kunnen hier gewoon doorheen buiken. Ja, Sebastian, dat zal wel later zijn. Ik heb hier andere plannen nu. Oh my god. Ja, we gaan eens kijken. Oh my god. Dit is echt zo nice. Zo, we vol door een schildje heen. Oh my god. Dit is wel echt nice. Yo. Hoppatee. Gewoon iedereen omverbuiken. Zo, hoppatee. En dat zei ze neer. Nou, we moeten nu samen met de GRAPHORN, deze dus, terug naar de geheime kamer. Dus we gaan dat even gewoon doen. Hey GRAPHORN, kom maar hier. Dan kunnen we volgens mij dit openbuiken of niet? Of wat moeten we doen? Charge is unavailable. We moeten hierop blijven staan. Wat gaat er gebeuren? Volgens mij kan hij wel de poort open doen.
Oh, dit is zo nice, ik zweer het je. En ja, de ogen gaan. En daar gaat de deur. Het opent een soort portaal of zo. Oké. Laten we naar binnen gaan. Ik denk wel niet dat we met dat ding naar binnen kunnen. Maar we kunnen wel te voet wij. Holy damn. En volgens mij is dit ook gewoon meteen de volgende trial. Dus ik ben echt benieuwd. Dit verhaal loopt wel naar richting een einde, denk ik. Professor Rackham was right to have had faith in you. My memories should answer any questions you may have about the power you will need to protect. Thank you, Professor Bakar. I shall see you back in the map chamber. Oké. Witness the pensive memory. Dus we moeten weer eens kijken wat we in de herinneringen kunnen vinden. Ligt hier nog wat? Nee. Dus we kunnen weer even kijken wat de volgende memory is. Hoe we Ranrock kunnen starten. Of stoppen, sorry. Nou, daar komt hij hoor. Een druppeltje in het water. Ja. En hij is weg. Nu je hoofd erin. Hello? Isadora? Isadora? Wie is dat? Mr. Morganak. Mr. Morganak, ai. Leeft hij nog? Dit is die vader inderdaad. Volgens mij doet hij het niet meer. Hij doet het nog, maar hij is echt bezeten. Son, I'm glad you're here. Isadora was not at her home. I know. Her father... Percival. What is it? It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion. Everything is much worse than I feared. Neve was right. Isadora hasn't stopped. I've just learned that she has been wielding that magic on students. We must gather the others. Ja. Studenten dan nog. I need you to return to your common room. All right? Ze is er al mee begonnen. Daar is ze. What have you done? Take a breath. Students, Isadora. Everyone feels pain. And why? Because of your arrogance? Your obsession with secrets? He won't suffer any longer. Not my father, not my students, no one. Isadora, set down your wand. Professor, you taught me to hone my power, not throw it away. Dit gaat fout. I did not teach you this. Expelliarmus! Oh my god.
Dit is wel echt gaaf. Dat is zo sterk, jongen. 2 tegen 1 kan het niet. Maar volgens mij is die ander dood. Avada Kedavra. Dus Isadora is dood. Vermoord. Met de Avada Kedavra. Oh, maar ja, die zag ik wel echt niet aankomen. Ik dacht echt dat ze nog ging leven. Maar dat ze ergens opgesloten zit waar ze niet uit kan. Al die jaren. Maar ze is gewoon vermoord. Wel terecht. Moet ik zeggen. The caverns below Hogwarts, where you fought Isadora. Is that the location of the final repository? It is. You see, we could not destroy the strands of emotion Isadora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. We also realized that until they could be destroyed, the magic used to create them was a danger to wizard kind. Hence, we became keepers. Keepers of an unfathomable secret. We knew that someday, one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us. To allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrock does. You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic. To enter, you must craft a special wand from the 4 artifacts you found above our pensives. So the repository is safe from Ranrock for now. If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. Perhaps Mr. Ollivander will help me. Another Ollivander? I'm not surprised. As I am sure he will tell you, this wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward. Oh my god. I shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. I only hope it's not too late. If Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. I'll see you soon. Hey, wat we nu eerst moeten doen, is zo snel mogelijk naar Ollivander gaan, want Ollivander gaat ons een toverstaf geven die door 1 persoon kan gebruikt worden. En dat zal waarschijnlijk een hele speciale toverstaf zijn. Dus dat gaan we waarschijnlijk in de volgende aflevering doen. Misschien dat we ook nog eens naar Sebastian gaan, want die had ons ook nodig. Maar hebben jullie genoten van deze video? Dus ik wil het duimpje omhoog, vergeet te abonneren, op belletje te drukken. Dus morgen om 3 uur terug een nieuwe aflevering. Yo.